Ik denk wel dat we een soort van beweging hebben opgezet door onze broedplaats te openen. We zijn in juli vorig jaar begonnen met het opzetten ervan. Ik denk dat heel veel daaruit weg is gekomen, maar er zijn bij lange na niet genoeg plekken. Je hebt wel leuke poppodia's en op zich wel leuke feestjes, maar niet iets waar je zeg maar 's avonds na het eten even lekker naartoe kan gaan. Praten met mensen, netwerken. Vooral voor mensen die zeg maar werken in de culturele sector is het echt leuk om ook andere mensen van een heel ander vak te ontmoeten. Dus ik ben zelf muzikant, maar ik kan hier ook iemand ontmoeten die bijvoorbeeld hele leuke dingen kan schrijven of kan filmen of iets. Zo kun je dus ook samenwerken aan een project en kun je eigenlijk grotere dingen opbouwen dan je in je eentje zou kunnen doen. Je bent jong ondernemer en je probeert veel gesprekken te voeren met de gemeente. En dat duurt natuurlijk allemaal lang, want iedereen is druk en het wordt 2018. Dus soms vraag je je een klein beetje af waar de noodzaak ligt. Ligt de noodzaak in wat er nu gebeurt of ligt de noodzaak in de toekomst met al deze jongeren? Ja, wat is het belangrijkst? Dat is natuurlijk een hele goede vraag. En het is niet alleen belangrijk voor voor de kunstenaars en iedereen, maar het is voor iedereen, ook als entertainment, gewoon heel erg leuk. En zonder zo'n plek verdwijnen zometeen al die jongeren. En er moet wel een plek zijn waar wij kunnen werken aan die legacy van 2018. Want we hebben super mooie dingen gezien afgelopen jaar, maar dat mag toch niet het enige zijn. Het moet natuurlijk wel verder gaan dan dat. Het moet niet blijven bij dat jaar.